Leuk zijn we een nieuwe video. We gaan vandaag praten over de FUT Champions Rewards. Wanneer die uitkomen, wat er straks in zitten. Noem maar op, want dit jaar is anders. Ja, mijn punten, noem maar op. Rivals zit er nog een beetje in. Dus we gaan een stuk bij stukje beginnen. FUT Champions Reward Timing. Dus we gaan eerst kijken als je de weekend klaar is. Ga eerst kijken dat alles wel goed verlopen is. Dat zonder vals spel zitten. Als iemand gecheat is, dan krijgen die geen rewards. Daarom duurt het altijd een tijdje dat ze proberen de rewards om 7 uur 's avonds te doen Nederlandse tijd. Als je minimaal 5 wedstrijden hebben gespeeld. En als je dat niet doet, krijg je geen reward natuurlijk. En als je nog niet een reward krijgt, moet je op Twitter volgen voor een update. Dan gaan we naar de FIFA Champions Points. FIFA 18 was juist de DKT, Divisie 1 en Silver 1 in FIFA Champions. Dan ben je gekwalificeerd. Maar dit jaar is het natuurlijk anders. Je moet 2000 punten hebben om te kwalificeren. In elk wedstrijd krijg je punten. Verlies natuurlijk het minst. Gelijk een beetje. En winst de maximale per wedstrijd. Elke divisie heeft wat anders qua punten. Ik zie divisie 4 is 80 en divisie 5 is 65 als je het wint. Eén wedstrijd wint. En zodat je 2000 kan sparen. Het voordeel is dan wel weer, als je 2000 punten hebt, je moet niks. Als je deze weekend niet kan, dan hoef je dat niet. Dan kun je gewoon sparen en dan wachten tot je wel kan en dan claimen. Je kan maar één token, dus één keer 2000, vasthouden. Dus je kan niet zeggen, weet je wat, ik kan deze weekend niet. En ik ga spelen tot 4000 punten. Dat je twee weekenden kan doen. Nee, dat gaat niet. Dat kan niet. Je kan eenmalig 2000 vasthouden, niet eenmalig, één keer vasthouden. Dus als je hem claimt, dan staat je punt op 0. En dan moet je het volgende weekend weer kwalificeren. Bij Weekend League Rewards krijg je het in wel geval ook punt voor. Maar dan komt het later weer terug. Hier, dan FUT Champions Player Picks. Is dit jaar nieuw. Dit jaar is nieuw, dus nieuw, anders gemaakt. Vorig jaar was het juist maandelijkse rewards, hè, met rode informs. Dit keer is het niet. Vanaf zilver 3 krijg je een FUT Champions Player Picks. En elk zilver, goud, elite heeft weer ander soort items qua FUT Champions Player Picks. Verschillende soorten items, maar als je die rewards deze week krijgt, dus ik krijg het morgen, die rewards van de Champions Player Picks kan je wel bewaren, maar de spelers die uitkomen is uit deze of aankomend team of the week waar Mbappe in zit, dus die spelers hou je zelf, maar je kan wel later openen. Je kan zeggen ik ga over 2 weken het pas openen. Maar je hebt nog steeds de kans op Mbappé, niet op een Ronaldo als die in vorm is op dat moment. Dus je krijgt spelers wanneer je het krijgt, als je de packs krijgt. Er staat hier ook Silver Lid 3. Hier staat er. Hier, dit zie je. As the Champions Weekend League rewards are released on Thursday, the player pick items will contain players from the current team of the week, the one that started the previous day on Wednesday. This will not change no matter when you open the player pick. Het zal niet veranderen wanneer je het opent. Het is altijd de FUT Champions Team of the Week player items van het team of the week wanneer je de rewards gekregen hebt. En ligt er aan wat voor rank je hebt. Heb je bij zilver 3 en 2 heb je maximaal rating van
80 als ik het goed heb. Kan hier wel kijken. We krijgen hier mijn tabelletje. Zilver 3. Ik krijg 1 play item. Alle sales krijgen 1 item. Ik krijg maar 2 spelers uit te kiezen. Dus je krijgt 1 playpack met 2 spelers. Je mag 1 van de 2 kiezen. Maximaal rate is 84 van zilver 2 en 3. En allemaal is untradable trouwens. Alles wat hier is, is untradable. Dus vanaf zilver 1 krijg je 3. En geen maximale rating. Dan krijg je alles krijgen. Ronaldo's, noem maar op. Goud 3 krijg je ook 3. Maar goud 2 en 1 heeft 4. En dan vanaf elite 3 krijg je 5 spelers uit te kiezen. En ik zit in goud 2 morgen. Dus dat betekent dat ik heb 2 packs. En ik kan elk pack 1 uit 4 kiezen. Dus dat is eigenlijk de playpicks die je kan krijgen. Dus zilver 2 en 3, 2 players, of 1 playpick uit 2 spelers, maximaal 84 ratings. Zilver 1 en goud 3. Zilver 1 krijg je natuurlijk 1 pack, goud 3 2 pack. Keuze uit 3 spelers, geen maximale rating. Dus je kan een 85, 86, 87, 89, noem maar op, krijgen, maar ook heel laag, 75 ratings. Goud 2 en 3, 1, 4 spelers uit te kiezen. 1 uit 4 natuurlijk. En dan vanaf Elite 3 uit 5 spelers. Dat was het echt het geval. Dat zijn de rewards op dit moment. En wat staat er? Als het goed is. Kreeg jij op divisie 10 20 punten voor winst? 20 punten voor winst, divisie 10 en dan zoveel multiplier gaat er bovenop. Dus als je in divisie 5 zit, moet je 65 punten. Ik moet ongeveer 30 wedstrijden winnen. Dus, ja, dat. Dan heb je FUT Champions en dan krijg je dit reward. Ik hoop dat jullie het weten. Dus ik zal even samenvatten weer. De rewards krijg je waarschijnlijk op donderdag 7 uur 's avonds. FUT Champions Points kun je verdienen via Divisie Rivals en FUT Champions. Bij 2000 kun je Weekend League in. Maar je kan ook vasthouden. Je kan niet meer dan krijgen dan 2000 punten. En als je hem eenmaal geclaimd hebt, gaat hij weer op 0. En playpicks zijn in principe het vorig jaar maandelijks rewards, dan wekelijks uit de Team of the Week wanneer je krijgt de pack. En vanaf zilver 2 en 3 krijg je maximaal 84 en na zilver 1 krijg je geen max en noem het maar op. Dus hoe beter je eindigt, hoe meer je kans je krijgt. Dus ja, ik hoop dat jullie dit nuttig vonden. Geef dan via het duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Dan zeg ik altijd blijven lachen. Ciao ciao.